Kijk hoe dit eruit ziet dan. Eerlijk jongens, dit ziet er toch gewoon oprecht uit als het paradijs op aarde. Goedemorgen, kijkers van Tease Games. Welkom in de stad zonder naam. Onze missie in deze serie is om een wereldstadje te bouwen waar je bang van wordt. In onze vorige stad hadden we 100.000 inwoners. Hier wil ik dat het liefst ook en we hebben er de ruimte voor. Enige probleem is wel, onze stad heeft nog geen naam en ik heb jullie reacties nog niet kunnen lezen. In de naam kan je dingen verwerken zoals Granzier, dat is mijn achternaam. Of Miami, dat is de stad waar dit op is afgeleid. Of Palmboom. In de vorige aflevering, dames en heren, hebben we dit prachtige gebiedje hier aan de zee gebouwd. Zoals jullie zien, een mooie boulevard met mensen die al over de boulevard lopen. Hallo, jullie snappen het. Kijk, en er fietsen mensen. Mensen gebruiken dit echt. Wow, yo. Kijk eens hier. Mevrouwtje loopt hier met haar broodtrommel. Oh, dit is Ashley Morgan. Ze is onderweg naar huis. Goed om te weten. Ja, dames en heren. Ik ben dus een beetje op Google Maps gaan speuren rond Miami. Lag ik een beetje te kijken met mijn oogballen. En toen kwam ik mijn gebied tegen. Ik zal het nu wel eventjes in beeld laten komen. Het is eigenlijk een woonwijk met in die woonwijk water. En waar mensen hun boot kunnen neerleggen aan hun huis. Alleen het probleem is een beetje, waar gaan we dat doen? We kunnen het hier een beetje op het beach gedeelte doen. Maar hier wil ik echt alleen maar rijke hotels en dergelijke bouwen. We kunnen het hier doen, maar dan komt het eigenlijk net wat te dicht bij het centrum met de hoge gebouwen. Dus ik zat een beetje hier te kijken aan de kust. Goed, jij, het Tropical Beach Resort, gaat aan de kant. Ik schuif jou eventjes op hier naartoe. Dan ben je natuurlijk niet aangesloten op de weg. Oh, wat jammer nou voor jou. Kijk eens, dat ziet er al beter uit. Nou jongens, het Tropical Beach Resort heeft zijn nieuwe locatie gevonden. En dan gaan we dat als volgt doen jongens. Ik ga hier gewoon een riviertje maken, het land in. Kijk eens aan. Oké, dit is wel een grote rivier misschien. Die kan wel iets kleiner, zo. Moet gewoon net gangbaar zijn voor bootjes van de mensen die hier wonen. Dit gaat ook even weg hier. En hier zo komt dan die hele wijk. Met riviertjes en dergelijke ertussen. Ik zie alweer wat nutteloze planten staan. Die dadelijk zeker zeer de kiet uitgaan. Kijk jongens, dat begint. Het begint ergens op te lijken, ja. Hier kunnen we eventueel in de toekomst misschien nog wel een leuk parkje maken. Of in de toekomst. In deze aflevering hebben we tijd zat. Oké, voordat we iets doen, haal ik al die mateloos irritante bosjes en struikjes en jengels, haal ik even weg. Zo. Oké, jongens, laat het water maar komen. Ja, dit duurt me eigenlijk net iets te lang. We kunnen het water resetten naar zeeniveau. Oh, ja. Het ziet er nu nog niet uit, ik weet het. Geen stress, nog even, jongens. Heb een beetje vertrouwen in de blonde bouwer. Oké, jongens. Het begint hier met weggetjes. Als je zo'n weg neerlegt, kan je al een beetje zien waar eventueel huizen zouden kunnen gaan bouwen. Dus zo breed wil ik die tentakels van land dan, zeg maar. Kijk, dit bedoel ik. Oh, jongens, dit gaat werken, hoor. Ja, ja, ja. Tat, nog eentje. Ja, hier zo is wel plaats voor nog eentje, zo. Oké, jongens, dit begint er goed uit te zien. Misschien wil ik zelfs hier deze weg... Een beetje als een hoofdweggetje van deze wijk, snap je? Liefst eigenlijk met palmbomen. Nu staan er van die lelijke knotten naast de weg, maar goed. En om dit land dan daadwerkelijk bebouwbaar te maken... Ik weet niet eens of dat een woord is, bebouwbaar. Maar ja, het spreekt voor zich, jongens. Daarvoor geef ik ze eventjes hier wat land. In de hoop dat hier dadelijk dan huizen op kunnen bouwen. Het zou wel zeer ziek zijn. Maar ik wil natuurlijk ook nog een beetje zo'n riviertje er tussen houden als het kan, hè? Het is eigenlijk kut, want kijk, jullie zien het hier. De hoek waarin City Skylines het land transformeert, zeg maar. Hier deze rechte lijn, die staat niet gelijk met deze wegen. Misschien kunnen we dat nog wel veranderen. Dat is misschien beter. Ik bedoel, City Skylines doet gewoon lekker zijn eigen ding, wat hij zelf wilt. Kan je maar beter gewoon op aanpassen. Kijk jongens, dat ziet er al beter uit. Zie je, nou gaat het precies in die hoek mee. Ja jongens, dit vind ik nou kaasje, weet je wel. We hadden hier ook gewoon een normale woonwijk kunnen neerleggen. Iets meer moeite erin steken is ook wel eens leuk. Alleen jij bent niet recht hier. Dat vind ik irritant. Zo. En ik vind ook wel dat dit hele weggetje nog iets meer die kant op mag. Zo. Nou mensen, ik zeg jullie eerlijk. Dit lijkt al... dit komt wel aardig in de buurt van wat ik in gedachten had. Misschien dat we hier ook nog eventjes plaats kunnen maken voor winkels of zo. Alleen wil het land hier echt eventjes niet chill meewerken gewoon. Deze weg die ligt ook ga niet recht. Het kan allemaal nog wel iets omlaag hier. Dat komt alleen maar goed uit, want mensen willen hier ook een boot kunnen aanmeren. Hier misschien een kwaaitje. Een zeemuurtje. Oké, wat ik misschien toch ga doen is die kwaai lekker daar tegenaan laten lopen.
Kan ik dit land nou chill weghalen? Oh. Oh, over satisfying dingen gesproken, jongens. Oh. Oké, jongens, ik heb een idee. Daarom verwijder ik hier nou even alle stroompalen en irritante bosjes. Wat nou? Wat nou? Als we dit gewoon een beetje zo rechtdoor trekken. En hier ook gewoon een kanaal maken. Oh, jongens. Snap je, jongens? Dan begint het echt een beetje een waterstad te worden. En dat is eigenlijk sowieso wel wat ik een beetje wilde creëren. Dat is ook de inspiratie die ik uit Miami had opgedaan. Weet je wel, woonwijken met water en daarnaast weer hoge wolkenkrabbers met bruggetjes en tunnels en... Misschien ben ik de enige die dit vet vindt, waarschijnlijk wel, maar laat mij. Dit stukje weg hier, maken we dan gewoon eventjes een bruggetje van. Wel een beetje in de lucht. Als ik nu nog eens het water naar zeeniveau reset, hoe ziet dat eruit dan? Hallo? Oh! Ja, dat ziet er goed uit. Huh? Hoezo staat dit nou weer onder water dan? Oh ja, er is... het moet nog even aanpassen, denk ik. Reset naar zeeniveau. Kom, jongen. Oh, en de hele wijk die zit zonder stroom. Oh, en er staat wat in de fik. Wat gebeurt hier, joh? Hier, de brandweer doet goed zijn ding hier. Schiet maar op, ja. Goed zo. Kijk hoe die erbij staat ook. Ja, daar rechtsboven nog wat. Gast. Staat nog gewoon in de hands. Hoezo staat alles ineens in de hands? Gewoon ons prachtig mooie beachfront area ligt hier gewoon live af te fikken. Kom jongen, kan ik dat gebouw ook gewoon verwijderen? Nee. Hier, waar is die brandweerwagen naartoe? Die is gewoon weggegaan. Welkom in de stad zonder naam. Waar brandweermannen het IQ van mijn ex hebben. Huh, wat? Ik heb niks gezegd. Dit is puur exclusief voor de Tease Games kijkers, weet je wel. Jij gaat rechtdoor. Jij wil de normale weg. En gaat ook recht... Nee, dat is niet rechtdoor. Kijk eens aan, jongens. Dat beachfront area begint echt ergens op te lijken nu. Ik vind het helemaal mooi. Gaan we hier nou gewoon echt vierkantjes maken? Alleen maar vierkantjes? Of is dat net wat te saai? Ja, zo krijgen we de stad wel groot, ja. Weet je, het kan wel even. Het kan wel even, maar gewoon niet te vaak. Ik weet ook niet wat deze National Road hier doet. Ik kan het net zo goed kunnen opzodemieteren. Jij kan nog wel rechtdoor, maar hier moet dan eventjes wel iets van verandering in zitten. Anders wordt het ook zo van hetzelfde. Dan gaat er hier gewoon weer een weggetje rechtdoor. Hopsakee. Zo, dat heb ik lang niet meer gezegd. Hopsakee. Ja, en nog een paar mateloos irritante struiken. Ja, weet je wat ik eigenlijk ook beter kan doen? Gewoon alle struiken in de hele stad gewoon even verwijderen. Zo. Rust in de tent. Kut, nee! Nu heb ik hier ook alle bomen verwijderd. Die langs de kust stonden. De muffe heuvel is nu een kale heuvel. En ik heb ook de stenen weggehaald. Ja, er staat nog één palmboom. Kan ik dat undoen? Chill. Ik heb niks gezegd. Oké, ik moet even oppassen met wat ik precies verwijder. Deze weg hier is nou ook al niet meer aangesloten. Ik hoorde die mensen in het nationale resort, die hoorde ik al schreeuwen. Yo, we zitten hier op vakantie, kunnen geen kant op. Ik zag SBS6 met de crew, red mijn vakantie, die waren al aanwezig. Liefst wil ik dat deze weg ook rechtdoor gaat. City Skylines, hoezo kan je niet één keer eventjes gewoon een weg recht voor me neerleggen? Hé, hey, ik besef me trouwens ook, we hebben nou bijna gewoon het begingedeelte waar alles begon. En hier het beachfront area hebben we nou bijna tegen elkaar aangebouwd. En dat is uiteindelijk ook wat ik wilde, dat er ging gebeuren. Dat moet natuurlijk wel op een mooie manier. Ik zit dan wel eventjes te kijken naar dat kanaaltje. Misschien moet het kanaal vanaf nu even iets dunner worden, want het is wel echt een flink kanaal hoor. Net iets te veel van het goede. En dan laat ik hem vanaf hier ook gewoon lopen aan de overkant. Ja, dat kan. Maar dat gaat er iets te lijnig uitzien, snap je? Jullie snappen vast wel wat ik bedoel. Ga maar weg, Jaap. Ja, dat begint er meer op te lijken zo. Dan lijkt het tenminste ook een beetje echt natuurlijk. Puur natuur. Oké, nu komt er een tsunami als ik niet eventjes heel gauw het zeeniveau herstel. Nou, dat ging nog best relax, ja. Kijk eens hier. De man met het paarse dak heeft gewoon hier een rustig strandje voor zijn huis. Ik kan me voorstellen als dit een echte stad was... Dat dit kanaal aardig vies eruit zou zien, weet je wel. Zo'n vies industriekanaal. Maar nee jongens, dit is de stad zonder naam. Potverdorie, we hebben echt een naam nodig. Maar hier doen we niet aan vieze steegjes en vieze paadjes. Kijk, hier kunnen we vast wel wat leuks van maken hoor. Als we hier nou eens een leuk zandpaadje langsaf laten lopen. Ja, dat gaat de meneer in het paarse dakje wel leuk vinden denk ik. Zo. Trouwens, probleempje jongens. Hier het land wat we hier hebben gebouwd begint een beetje te verzanden. Omdat het hier zo naast het water ligt.
Dat is het probleem, want dat gaat er niet uitzien. En let op wat er gebeurt als ik hier nou een boom neerzet. Ja, dan heb je dode boom. Hier, heb je niks aan. Misschien helpt het als ik hier gewoon mensen ga laten wonen. Kijk eens hier. Oh, dat lukt perfect, jongens. Hopsakee, ja hoor. Kijk ze dan enthousiast bouwen, jongens. Dit is ook goed. Hier begint een beetje de strandlook gemaakt te worden door City Skylines zelf. Goed om te zien. Hoef ik het zelf niet te doen. Wat dacht je van een paar stevige palmbomen hier? Ziet dat er goed uit? Of ziet dat er goed uit, dames en heren? En dat wil ik het liefst ook hier, hier op dit nieuwe stukje land. Ja, kijk, dit bedoel ik. Als ik hier nou een palmboom wil plaatsen, kijk hoe bleut die er dan uitziet. Kijk, jongen, dat is toch niet logisch? Kijk hoe die palmbomen erbij staan. Als ik uitzoom, verdwijnen ze gewoon. Nou ja, goed. Misschien is dit stuk land gewoon iets te laag. Ik probeer gewoon nog een keertje hier het land een beetje op te hogen. En hier ook. Volgens mij helpt dit wel net dat ene beetje. Even de kiet water geven is ook niet al te onhandig. Ik weet dat als je veel bomen plaatst, gewoon een beetje op deze manier. Kijk, dan wordt het al iets groener van binnen daar. Ja, jongens, het begint al iets groener te worden hier. Kijk, als ik een boom plaats, zie je gewoon het land, als je heel goed kijkt, ook groener worden. Let op. Zagen jullie dat? Ik moet zeggen, mensen, vanaf grondniveau ziet het er oprecht uit als een plekje waar ik mijn leven zou willen spenderen. Als we een beetje uitzoomen, ja, iets minder. Ik bedoel, zeg maar, eerlijk is eerlijk. Het begint er gewoon weer goed uit te zien. Maar wat had je anders verwacht? Ik ben heel vol van mezelf. Dat hebben jullie wel gemerkt. En ik neem ook een slokje water. Kijk, ik zei natuurlijk. De mensen die hier komen wonen kunnen ook hun boot aanmeren. Maar dat kunnen ze nu nog niet. Dus ik wilde dat gevoel misschien een beetje creëren met een wandelbruggetje zo. Kijk, dan is dat zogenaamd de kade waar ze de boot aan kunnen leggen. Als ik hier die kade neerleg. Dan schuiven we me een beetje naar het land toe. En ook op zich wel een beetje omlaag. Ik weet niet wat voor hoge boten zij hier hebben, maar... Kijk, perfect. En dan doen we hier en daar een bruggetje wat omhoog gaat zo. Wat dan zogenaamd de loopbrug is naar de kade. Snappen jullie me? Ik heb het gevoel dat jullie mij volledig snappen. Oké, nu komt het belangrijkste. Heb ik een paar fatsoenlijke bootjes die hier kunnen? Ja. Oh jongens, kan die drijven? Nee, heb jij serieus een weg nodig onder je reet? We hebben hier uiteraard deze vissersboot, maar nee. We hebben dit kleine bootje, drijft die ook? Oh ja, die drijft zeker. Kijk hem dan hobbelen. Boom, boom, boom. Ja, deze boot ligt überhaupt een meter van de kade. Dan moet je al springen, wil je erin komen. Geweldige aanmeerskills hebben die inwoners hier echt. Oké, wat hebben we nog meer? Ik weet, juist hier heb je hem. De sailboat 01. Hoho, let op jongens. Tats, ja perfect. Dan draaien we die jakker eens om. Tats. Hier nog eentje, huts. Ik weet niet wat het is in City Skylines opnames. Ik blijf dat godvergeten woord maar zeggen. Hier nog een motorbootje. Oh. Wat hebben we hier? Oh ja, dat is natuurlijk nieuw. De marina. Shit. Ik wilde hem eigenlijk hier zo in het hoekje plaatsen, maar dat kan net niet. Oh, we kunnen die ook hier op de quai plaatsen. Het ziet er alleen net niet uit. Ik bedoel, dit is weer een onrealistische afstand van boot tot kade. Dit kan niet. Zo, deze boot heeft zelfs gewoon 2 buitenboordmotoren erachter. Dat zag je in Miami ook echt vaak. Met van die boten met gewoon met 5 van die motoren achterop. Kom ik hier aan op de Maas met 150 pk Johnson op het achterschip. Weet je wat, de haven, ik laat hem daar eventjes liggen. Dan onthouden we hem ook. Maar ik raakte helemaal afgeleid, jongens. Kijk hoe dit eruit ziet dan. Holy shit. Eerlijk jongens, dit ziet er toch gewoon oprecht uit als het paradijs op aarde. Zo, dat is een fijn bootje ook hoor. Hetzelfde geldt voor die zeilboot. Prachtige tafel joh, echt. Nee mensen, ik vind het er wel echt ziek uitzien oprecht. Misschien is het een idee als we dit gewoon kopiëren, want ik weet dat dat kan. Normaal gezien. Kijk, dan kopiëren we dat. En dan draaien we dat. En dan probeer ik dat hier te plaatsen. Hopelijk kan dat een beetje mooi. Oh, ja, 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 ja. Doe maar hoor. Ik zit er nu al de afgelopen 2 minuten naar te staren zonder dat ik er iets bij zeg. Dus jullie hebben dat niet gezien. Ik zal wel eventjes bij deze lief vragen aan de editor of hij mijn staargezicht eventjes in beeld wil laten komen. Kunnen we hier nog wat palmboompjes plaatsen zonder dat ze er... Oh, dat kan zeker. Oh, dat vind ik nou mooi, palmbomen. Dat jullie niet lelijk gaan doen.
Ja, jongens, ik ga het nog één keer zeggen, maar kijk toch even hoe dit eruit ziet. Ik ben zeer tevreden met het eindresultaat. Holy damn. Snap je, jongens? Dit is een beetje het gevoel wat ik door de rest van de stad ook wil gaan creëren. Ook hier in het centrum gaat het heus niet waterloos worden. Dan wordt het gewoon hoge wolkenkrabbers met daar langs af een kanaal met daar overheen een snelweg. Ik zie het helemaal voor me, hoor. Nu is het zo dat we hier nog een hele woonwijk hebben klaar liggen voor huizen. Dus laten we die huizen ook maar zeker plaatsen. Dan verwijder ik ook deze stroomkabels even. Dan hebben jullie even geen stroom. Trouwens, ik wil hier ook wel hier en daar wat winkeltjes eigenlijk. Met name hier zo langs dat water af. Misschien kunnen we hier ook wel een paar winkeltjes doen. Hebben jullie stroom inmiddels? Wilt dat een beetje oversteken? Dat wilt zeker niet. Ja, wat ik dan denk ik moet doen is hier nog een klein winkeltje neerleggen. Dat zou genoeg moeten zijn, denk ik. Niet? Hier nog een winkeltje dan? Dan moet je echt stoppen met zaniken. Kom, sluit aan. Sluit aan, het hele eiland wordt gek, joh. Yes, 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 yes. Oké, wat ik altijd wel handig vind om te doen, is sommige hoofdwegen gewoon alvast doortrekken voor in de toekomst, zeg maar. Dat zijn dan een beetje je guidelines, snap je? Waar je een beetje omheen kan gaan bouwen dan. Let op, jongens, ik heb wel een leuk ideetje. Hier maken we dan een fijn bochtje in de weg. En dan gaat het vanaf hier weer rechtdoor. Want wat ik het liefst eigenlijk wilde doen... Ik weet niet of het een beetje mogelijk is om na te maken. Ik wil het kanaal hier eigenlijk een beetje laten eindigen in een soort zakje, snap je? Een iets groter stuk water waar dan waar deze rivier in eindigt, zeg maar. Dus ook dit pad. Ja, dit vergt even weer wat foddelwerk, maar... Maar na flink wat foddelen, heb je ook wat. Jazeker! Oké, reset dat water maar eens. Ik ben heel benieuwd hoe dat eruit ziet. Boom, jongen! Maar ik had niet verwacht dat een beetje water deze wijk zo goed zou doen. En kijk eens wat hier de auto's erin racen, joh. Misschien wordt het tijd voor nog een snelwegafritje hier ergens in dit gebied. Maar dan hebben we er wel veel naast elkaar. En hier heb je dan echt een beetje zo'n vies snelweggedeelte, weet je wel. Kijk, wat we dan misschien wel kunnen doen is gewoon... Aangezien we er ook veel vraag naar hebben... Gewoon een beetje een takkeltje industrie hier neerleggen, weet je wel. Zo onder de snelweg. Dat doet denk ik altijd wel goed. Gewoon zo'n sneaky industriegedeelte hier zo daartussendoor. En dan leggen we hier nog wat kantoortjes neer en een paar winkels. Ja, hier mogen ook wel een paar mensen wonen. Niet iedereen kan het goed hebben. Zien jullie, de advertenties al voor je? Heerlijk wonen in de drap van het vieze rioolwater met industrie en snelweg boven je hoofd. Wel lekker goedkoop wonen waarschijnlijk. En om dit laatste gebiedje hier nog op te vullen, doe ik gewoon een paar hele simpele weggetjes zo doortrekken. Kijk jongens, hebben we weer een prachtig gebiedje wat we lekker kunnen opvullen. Huh? Maar hoe kan dit huis hier groeien dan? Het ligt niet eens aan een weg. Weet je, ik ga hem nou lekker laten groeien ook. Ik ben nou heel benieuwd of daar een huis komt. Als er echt een huis komt, is dit spel echt geglitcht. Wat is dit hier? Die heeft gewoon een speeltuin in zijn achtertuin. Hier een zandbak en alles met een emmertje erin. En een schep. Dat vind ik wel mooi, weet je wel. Als je dan inzoomt, de details van dit spel. Kijk dan hoe dit begint te leven, jongens. Met in de verte nog een gedeelte van onze stad. Ik begin heel tevreden te worden hiermee. Wat is jullie probleem, mensen? Not enough educated workers. Ja, misschien is het wel... Oh, er ligt natuurlijk nog niet eens een school hier in dit gebied. Oeps. Dus als we hier dan eventjes het schoolhoekje maken, dan verwijder ik eventjes deze gebouwen. Op zo, Dimitri, jullie. Hé, er was iemand gebouwd bij dat lonely huis. Zagen jullie het? Als het überhaupt boeit. En ik hoor de sauna afgaan. Oké, hier komt de school. En hier komt ook een middelbare school. Kijk eens aan. Maar dat moet wel een beetje om het geheel lijken als het kan. Dus ik ga er een beetje een paadje omheen laten lopen. Wat een beetje het schoolgebied aangeeft. Zie je zo? Hey, zie je zo? Een paar palmboompjes eromheen. Weet je, als ik een paar palmbomen op mijn school zou hebben vroeger... Dan zou ik met 10 keer meer zin oprecht naar school gaan. Snap je? Het zijn de kleine dingen. Hier, een paarse boom. Waarom niet? Niet te vergeten uiteraard ook nog een paar van die joekels van lekkere bomen. Hopsakee, jongens. Mooi schoolgebiedje, hoor. Hier een paar hoge gebouwen die je beginnen te bouwen. Wat is dat dan? Mensen zijn hyped. Kijk eens hier dan. Het zijn gewoon echt al flinke gebouwtjes die we hier aan de kust hebben, hoor. Maar dat zie je in Spanje, dat zie je in Amerika. Altijd gewoon naast het strand heb je gewoon de wat hogere gebouwen. Aangezien iedereen dan natuurlijk het sea view uitzicht wilt hebben. Kijk, hier heb ik een beetje zo'n binnenplaats gemaakt. Dus dan vullen we die uiteraard ook op met een paar mooie palmbomen, hè. Zo te zien is de industrie naast de snelweg ook gegroeid. En het ziet er precies gewoon uit hoe ik het wilde. Lekker. Ook hier in het kanaal af en toe een stroomkabeltje wat er overheen loopt. En bruggetjes. Mensen die naar het werk toe gaan of mensen die een boot hier aanmeren.
Ik hou van dit gebied, jongens. Daar komt het op neer. Potverdorie, beginnen op een stadje te lijken. Ik ben tevreden. In de volgende aflevering zorg ik er persoonlijk voor dat ik al jullie reacties gelezen heb op de eerste 3 afleveringen van deze serie. Ik hoop dat jullie het een beetje nice vinden tot nu toe. Is dat zo? Druk dan zeker weten een duimpje omhoog. En bij genoeg likes, 1 keer per week deze serie, 1 keer per week ook de Poepdam serie, nog een andere City Skylines serie die ik heb. En uiteraard de Minecraft Survival. Hey dames en heren, ik zie jullie graag bij de volgende. Later.